Vreugde en verdriet bij winnaars en verliezers bij de gemeenteraadsverkiezingen in Zeeland. Jeetje mina! Een euforische lijsttrekker van de partij Bouwen van Onderop in Hulst. En verder in deze Zeeland nu. Camera's controleren ons GFT-afval en rijscholen kampen met dure tankbeurten. Goedenavond, het is de dag na de gemeenteraadsverkiezingen. Rechtse partijen deden het goed in Zeeland. Lokale partijen snoepten vooral zetels van elkaar af. En linkse partijen deden het minder. En er gingen meer Zeeuwen naar de stembus dan bij de verkiezingen van 4 jaar geleden. Ja, gelijk een punt voor ons politiek verslaggever Marcel de Kranen. Meer Zeeuwen dus naar de stembus. Ja, 56% van de kiesgerechtigde Zeeuwen is gisteren ook daadwerkelijk opkomen dagen. 4 jaar geleden, in coronatijd was dat, 2022, toen hadden we 3 dagen om te stemmen. Maar toen kwamen er toch minder mensen naar de stembus. Maar goed, het blijkt dus, rechtse partijen hebben het dit keer goed gedaan. Ja, als je kijkt naar heel Zeeland, dan hebben SGP, VVD, Forum, de PVV en BVNL er allemaal zetels bij gekregen. En de grootste klapper op rechts kwam in Terneuzen, want de PVV is daar nu de grootste met 7 zetels. Ja, euforisch. Eerste reactie, we hadden verwacht dat we zouden groeien. Zeker wel, dat merkte wel gaandeweg dat je dichter bij het moment komt. Maar dat we de grootste zouden worden, die had ik niet op die manier ingeschat. Maar goed, hier staan we en we zullen onze verantwoordelijkheden nemen. Maar Marcel, hoe was de sfeer een beetje rond deze verkiezingen? Ja, als je kijkt naar de thema's en de onderwerpen en alles wat er speelt, dan voelde het wel echt als gemeenteraadsverkiezingen. Nou, wat mij opvalt is dat dit echt hele lokale gemeenteraadsverkiezingen waren. Daar zijn ze natuurlijk ook voor bedoeld, die gemeenteraadsverkiezingen. Maar heel vaak werd het toch gezien als een soort rapportcijfer van het kabinet wat in Den Haag aan de gang was. Maar dit waren hele lokale verkiezingen. Daarom zijn die verschillen ook zo groot. Mensen hebben heel erg gekeken, wat speelt er in mijn gemeente en wie vertrouw ik mijn stem toe. Maar Marcel, de linkerkant ging wat minder, hè? Ja, klopt. Als je kijkt naar GroenLinks Partij van de Arbeid, die verliezen dan in heel Zeeland 9 zetels. In Middelburg zijn ze dan bijvoorbeeld nog wel de grootste. De SP halveert. En als je kijkt naar D66, als je dat tenminste een linkse partij mag noemen, ja, die blijven gelijk, maar verdwijnen wel uit gemeenteraden in Capelle en Borselen. Je hebt dus niet het Rob Jetten-effect. Dat is zeg maar het effect dat de partij die de premier levert ook een beetje daarvan profiteert en meer stemmen krijgt. Dat heb je niet in Zeeland. En dan die andere belangrijke factor, de lokale partijen. Ja, daar zijn er heel veel van in Zeeland. Als je bijvoorbeeld kijkt naar Hulst, een gemeente met nog geen 20.000 kiesgerechtigden, er zijn 3 lokale partijen. Ja, ik noemde u gekscherend misschien wel al een beetje de LHBTQ+-vlag van de gemeentepolitiek. Want elk jaar komt er wel een afkorting bij jullie. Eerst Groot Hontenisse, toen Groot Hontenisse Hulst en dit jaar Groot Hontenisse Hulst Plus. Maar er zijn zetels afgegaan. Ja, we missen nu 1 zetel. De vorige keer hadden we de restzetel en die missen we nu. We zijn denk ik zo'n goede 200 stemmen minder. Maar hoe hebben die lokale partijen het over het algemeen gedaan? Die hebben het goed gedaan, maar er is wel een maar. Je ziet een soort cannibalisme-effect. Ze eten elkaar eigenlijk op. Kijk naar Noord-Beveland, daar heb je Noord-Bevelands Belang. Nou, die tuimelen van 4 naar 1 zetel. En hoe komt dat? Er zijn 2 andere lokale partijen die ook uit die ruiven eten, zeg maar. En Groot Hontenisse Hulst Plus, de partij die je net zag, die is opgegeten door Bouwen van Onderop, want die wonnen. Jeetje mina! Jeetje! Ja, nou, je blijft meelachen, hè, inderdaad. Maar we weten dus hoe de Zeeuwen gestemd hebben, maar we gingen eens in Terneuzen de straat op. 3 opeenvolgende verkiezingen stond lokale partij Top Gemeentebelang aan het roer in Terneuzen. Maar daar komt nu verandering in. Zij werden de grootste en Top leverde een zetel in. Met welk gevoel werd u wakker? Ik werd eigenlijk niet wakker, want ik heb gewoon niet geslapen. Dus wakker worden zat er eigenlijk niet bij. Dus aan de ene kant een stukje teleurstelling, hè, van toch een zetel kwijt. Aan de andere kant toch dat trotse gevoel wat we als team met elkaar hebben neergezet. Maar eerlijk is eerlijk, waar andere lokale partijen in Nederland feest vieren, moet zijn partij een stapje terug doen. Zeker toen ik de krant vanochtend opende, dat stond lokale partijen scoren goed. Ik wilde erachter zetten, ik kom maar behalve Terneuzen. Want de PVV pikt de winst weg van Top. Die partij stijgt van 3 naar 7 zetels. En de meningen op straat zijn daarover verdeeld. Willem, wat heeft u gestemd? PVV. En waarom eigenlijk?
Waarom? Ja, ik ben het met PVV ben ik het eens. Ik heb bewust gekozen om niet te stemmen, omdat er toch niet naar de bevolking geluisterd wordt. Ik was namelijk geschrokken om het grote aantal hier in Terneuzen wat op PVV heeft gestemd. Je moet zeggen wat op staat, Nederland is vol. De PVV neemt nu het voortouw in de coalitievorming en kan eigenlijk niet om top heen. Maar ze verschillen nogal van mening op een aantal dossiers. AZC-verhaal, de opvanglocatie, daar hebben we een spreidingswet, landelijke wetgeving. Campus Terneuzen natuurlijk, denken we heel verschillend over. Een stukje financiën denken we anders over woningbouw. Taalplan Binnenstad, stadhuisverbouwing. Ja, het zijn toch een aantal dossiers, niet de kleinste, waar de verschillen toch wel goed zichtbaar zijn. Dus in Terneuzen zullen de komende weken nog een paar goede gesprekken moeten worden gevoerd. Ja, Marcel, niet alleen in Terneuzen, ook in andere gemeenten. De coalitievormingen komen er nu aan. Ja, dat kan in sommige gemeentes best moeilijk worden. Neem Vlissingen. De grootste partij is daar GroenLinks Partij van de Arbeid met slechts 4 zetels. Nou, dan komen er 5 3-pitters en 4 2-pitters. Nou, die moeten dan samen een meerderheid zien te vormen van 16 zetels. Nou, een hele puzzel. Ga er maar aan staan. Marcel de Kranen, dankjewel. Een grote training voor het personeel van de kerncentrale komende maand. De kerncentrale gaat vrijdagavond 3 april 3 weken uit bedrijf voor de jaarlijkse onderhoudsstop. En tijdens die onderhoudsweken wordt de brandstof van de kerncentrale, de splijtstofstaven, gewisseld. Tegelijkertijd worden alle mensen die betrokken zijn bij het onderhoud, en dat zijn tussen de 1000 en 1200 mensen, getraind op het terrein zelf. En daar horen voor het eerst ook de onderaannemers bij. Er zijn allerlei veiligheidssituaties neergezet, zoals we die ook in de plant hebben. Met daarin ook fouten die ze moeten herkennen en dan weten wat ze daarmee moeten doen. Werk in de kerncentrale is uniek en op heel veel van de aspecten die wij hier hebben, die hebben ze ook wel in andere fabrieken. Maar wij hebben speciale dingen en daar moeten de mensen wel weten hoe ze daarmee om moeten gaan. Een deel van de basisscholen in Zeeland is bezig met een textielrace. Kinderen verzamelen oude kleding en voeren opdrachten uit om te leren recyclen. En ook in Kloetingen zijn ze er volop mee bezig. Ik vind het wel een goede actie, want ja, we helpen het milieu een beetje beter maken. De kinderen vinden het leuk om bezig te zijn met het recyclen en ze steken er ook nog wat van op. Je hoeft niet iedere keer nieuwe kleren te kopen, want het is heel slecht voor het milieu. De kinderen zijn niet alleen bezig met het milieu. Er is namelijk nog een belangrijk doel: winnen van andere scholen. Met verschillende opdrachten proberen ze zoveel mogelijk punten te halen. Ja, de kinderen zijn super enthousiast. Ze willen heel graag zoveel mogelijk verzamelen. En het is natuurlijk ook een race onderling. Natuurlijk tussen andere scholen, dus dat maakt het extra uitdagend. En de uitslag van de textielrace is 2 april. De benzineprijzen in Nederland zijn de afgelopen maanden flink gestegen. Niet alleen automobilisten merken dit in hun portemonnee. Ook rijscholen worden hard geraakt. Na een rondgang van Omroep Zeeland blijkt dat een hoop rijscholen genoodzaakt zijn om hun tarieven te verhogen. Ja, je ziet de dingen natuurlijk in het Midden-Oosten. Je hoorde van de olietarieven dat die omhoog gaan. Dus dat ook hier aan de pomp de tarieven omhoog gaan. Daar moet je nadenken en niet wachten behandelen. Brandstof vormt een groot deel van de kosten per rijles. In combinatie met andere uitgaven, zoals onderhoud en verzekeringen, komen rijscholen financieel onder druk te staan. We hebben er een som op losgelaten en ongeveer berekend dat we met €1 of 3 per uur erbij, dat we dan naar huis komen op hetzelfde als voor de verhoging. We zaten op 62 per 60 minuten en we zijn naar 65 per 60 minuten. De rijlessen worden dus bij veel rijscholen duurder. Voor veel leerlingen betekent dit dat het halen van een rijbewijs een grotere financiële investering wordt. Dat is lastig, want ik weet ook dat zeker scholieren die een zaterdagbaantje hebben er hard voor moeten werken. Maar we hebben geen keuze. Het is of verhogen of stoppen. Hoe was het om dat nieuws te brengen aan de leerlingen? Lastig. Dat is nooit leuk. Slecht nieuws is nooit leuk om te brengen. Maar het is niet anders, we hebben geen keuze. De Zeeuwse Reinigingsdienst doet een proef waarbij foto's gemaakt worden van afval dat niet thuis hoort tussen groente, fruit en tuinafval. Aan de hand van die foto's en een chip op de afvalbak kan in de toekomst de dader achterhaald worden. En als de proef slaagt worden er later ook foto's gemaakt van rest- en PMD-afval. Oftewel de metalen en kartonnen verpakkingen. Op het eerste oog lijkt het alsof het GFT-afval gewoon wordt opgehaald. Maar in de vuilniswagen bekijkt de chauffeur per bak of deze het juiste afval bevat.
Als dat niet klopt, maakt hij een foto daarvan en die wordt automatisch doorgestuurd. De foto's komen binnen bij ons op de computer. Dan kunnen we zien op welke locatie die foto is gemaakt. Op het rechterplaatje is de afbeelding te zien die de chauffeur heeft genomen met het verkeerde afval. We zijn ook aan het kijken of deze foto's niet meer door de chauffeur zelf gemaakt worden, maar door een AI-camera, dat hij de stoorstoffen zelf herkent. Zodat we de foto's eigenlijk allemaal geautomatiseerd binnen gaan krijgen. Met de proef testen we of het juiste afval in de juiste containers terechtkomt. De chauffeur kan dat zien op het moment dat de container gelegd wordt in de vuilnisauto. Mocht daar iets niet goed in zitten, dan kan hij nu op de knop drukken en maakt hij een foto. En kunnen we die fotobeelden vastleggen. En we weten wie zijn container we vast hebben. Dus we weten dan precies te herleiden welk afval van welke inwoner komt. Maar er zijn nog geen consequenties aan verbonden. Nee, tot nu toe is het nog een test om te kijken hoe het systeem werkt. Of dat goed gaat, of we het goed kunnen detecteren. De chauffeur moet nu nog handmatig dat vastleggen ook. En de toekomst wordt dat het volledig geautomatiseerd gaat. Dus dat de camera zelf herkent welk soort afval er in de trog ligt. En dat hij zelf geautomatiseerd die foto's maakt. De ZRD heeft bewust gekozen om de proef met GFT-afval te doen. GFT-afval is natuurlijk makkelijk te detecteren. Het groene afval is allemaal groen of etensresten, smurrie. En plastics en dergelijke zijn heel duidelijk zichtbaar. Dus je ziet het dan op de camerabeelden heel makkelijk terug. Marinissen heeft goede hoop op een geslaagde cameraproef met het GFT-afval. En we hopen dat ook op meerdere afvalstromen te kunnen doen. Dus niet alleen op GFT, maar ook op PMD en oud papier en restafval eventueel. Zodat we weten dat mensen het juiste afval in de juiste container aanbieden. Want uiteindelijk wil de ZRD dat al het afval dat ze huis aan huis ophalen, GFT, restafval en PMD-afval, zo schoon mogelijk is en dus vooraf met een camera gecontroleerd gaat worden. Nou, als we dit gaan doorvoeren, dan zal, als het aan mij ligt, eerst de afvalcoach naar de adressen toe gaan waar het verkeerd gaat. Om te vragen of mensen hulp nodig hebben, om te kijken of we ze kunnen stimuleren het op de juiste manier te doen. En het is vervolgens aan de gemeentes, als dat niet blijkt te werken, of ze ook handhaving willen inzetten. De proef is vorig jaar maart gestart en wordt gehouden in Rijmerswaal. Dat doen we omdat we daar tags op de containers hebben zitten, op de GFT-bakken. Dus we kunnen het daar testen. En we hadden daar ook op een paar plekken wel wat uitdagingen. Waarbij de restafval in de GFT-emmer zat. Dus nou kunnen we dit mooi combineren om te kijken of het allemaal werkt. De proef loopt nog tot eind van dit jaar. Het was vandaag een fraaie lentedag met volop zon en 17 graden. Alleen aan zee voelde het door de noordoostenwind wat kouder aan. En de komende dagen ook weer mooie lentedagen. Maar vanaf begin volgende week slaat het om, zeker vanaf dinsdag. Wisselvallig dan en kouder. En meer nieuws uit Zeeland op onze site, de socials en Omroep Zeeland Radio. Voor al die mensen die nog eens willen kijken hoe de gemeenteraadsverkiezingen in hun gemeente zijn verlopen. Kijk dan op onze site waar alle uitslagen per gemeente staan vermeld. En tot zover deze Zeeland Nu, de dag na de gemeenteraadsverkiezingen met de winnaars en de verliezers. Nog een hele fijne avond en tot morgen.